Dat ik hier nog stier, daar heb ik mede te danken aan Lifelines. Peter de Jong had Saakje Mulder van de Moorfortendaalks Lokwenske met de trosstaat van Lifelines. Hij vindt het onderzoek bijzonder wichtig. Het voordeel van Lifelines is wel dat je krijgt een check van je eigen zoons en je helpt de medische wetenschap. Nou, en toen die blikken dat het toch wat mis was met mijn bloed. En uiteindelijk kwam eruit dat ik een vorm van leukemie had. En die vorm van leukemie, die koe gelukkig behandeld worden in jouw geval? Ja, wie een chronische vorm. En die koe behandeld worden eerst met medicijn. Werden er resistent van. En toen uiteindelijk heb ik een stamceltransplantatie in 2012 gehad. En nu ben je weer zoen? Nu ben ik weer helemaal zoen. Helemaal fit, vief. En ik mag wel zeggen, hier zit een bevoorrecht mens. Ik ben net de enige die hier een voordeel bij had. Ik ken ook andere mensen die iets minder ernstige ziektes, maar die direct baat bij hebben. Dus in die zin is het nog steeds heel wichtig. En ja, iedereen die mij doen kent, die zoekt ze van, als je de gelegenheid hebt, ik zoek er nog mij doen. Dus je kunt het meestal alleen maar onrieren? Ik kan het meestal alleen maar onrieren, maar vanuit twee eegpunten. Vanuit het eegpunt van medische wetenschap helpen, de medische wetenschap helpen. En het andere is je eigen zoons.